Splinter Chabot, de gast. Ik ga vandaag een gesprek met Splinter voeren. Dit is voor het eerst dat ik dat op deze manier ga doen. Dus dit is voor mij een vuurdoop. Dus ik hoop dat jullie een beetje lief voor me zijn. Splinter heeft namelijk veel meer ervaring. En, nee, wat ga ik niet doen? Het thema van de Boekenweek is Ik ben alles. En daarmee is zijn wie je bent een andere verwoording van het thema van de Boekenweek. Van vier zoons. Van dichter en schrijver Bart Chabot en arts Jolanda Chabot. Hij groeide op in de Haagswijk Benoerderhout, speelde als kind viool en zat op toneel en paardrijden. Nou, je lijkt wel de AIVD als ik niet oppas. Ja, je hebt heel veel informatie. Ja. De middelbare school aan het Vrijzinnig Christelijk Lyceum in Den Haag en daarna politicologie en theaterwetenschap aan de Universiteit van Amsterdam. Ja, klopt ook. En, de drie broers, Sebastiaan, Storm en Maurits, ja. Die schrijven inmiddels ook. Klopt, ja. Dat is ook wel waar. Dus ja. Het is echt een enorm schrijversgezin. Ja, ja. Ik zou denken, kunt u mij zien? Oh ja, ik sta niet net achter die paal. Hè? Ja, nee, dat zou... Ja, perfect. Goed roze heeft het trouwens aan. Ik ga niet bij iedereen iets over kijken. Roze uitgave van Confetti Regen of de rode limited edition? Oh, nou kijk, de limited edition, dat zijn er 3333. En die heb ik al met de hand gesigneerd en genummerd op de uitgeverij. Of nee, op de drukkerij. Op de drukkerij. En ik dacht, dat doe je wel even. Nou, dat doe je dus niet. We hebben zijn, in één dag is nog een wonder. We hadden echt een treintje en ik zat dus... En echt achter elkaar, weet je, dat is echt een klus. Dat is echt, dan moet je er heel, ik had ook een lamme armen. En toen ging ik slapen s'avonds. En toen zag ik gewoon alleen maar mijn eigen handtekening. Weet je hoe erg dat is? Ja. Dat je alleen maar je eigen handtekening ziet. En die handeling, dat mijn hand net niet heeft het zo deed. Ja, ja, ja. Dus, en zo zenuwtik. Ja, dus daar, maar het boek is prachtig, want het ligt erop. Maar ik ga hem toch, Confetti Regen heeft natuurlijk voor mij heel veel... heeft ook heel veel gebracht in die zin dat ik met heel veel mensen in contact mocht komen en heel veel brieven heb gekregen door de roze editie, de eerste editie. En met ouders en met jongeren en dat is me heel erg dierbaar. Dus ik denk dat ik dan toch voor het, niet, ja, dan ga ik toch voor het origineel, dat daar zoveel herinnering aan zit. Mooi, mooi. Bibliotheek of boekhandel? Oh. Ja, boekhandel, bibliotheek. Ja, ja nou, allebei natuurlijk superleuk. Heel goed. Als je echt niet kunt kiezen, dan hoeft het niet. Dan doe ik dat. Nou, ik ben wel iemand die in mijn boek schrijft. Dus, en tekent en aantekeningen maakt. Dus ik denk dat ik ook voor jouw gemoedsrust kies ik dan even boekhandel. Ja. Omdat als ik hier boeken ga lenen en ik schrijf overal in, dan wordt niet iedereen blij. Dan komen ze niet ongeschonden terug. Nee, dat moet ik niet hebben. Nee, heel duidelijk. Hoeveel heb je er nog? Of televisie maken? Een schrijver. Dat had ik verwacht. Ja. Ik probeer hem wat sneller te doen, hè, anders zitten we hier morgen. Succes of rust? Succes of rust? Ja. Nou, zonder rust, ja, nee, succes is natuurlijk maar heel kort iets, hè, dus dat is helemaal niks eigenlijk. Nee, dan is rust belangrijker. Omdat je anders niet functioneert. Mooi, mooi.